Welkom bij Docht van in het Warp. Jesse C. dat het van een oor. In een interactief gevarieerd programma liet Jesse C. zich zien. Jesse C. had een bloeiend verenigingsleven, een rijke geschiedenis en enthousiaste mensen, maar vooral het zoeken maar. Elke dag hebben we een programma met talenten, historische feiten, weetjes en interessante gasten. De bovenslag van de dag is de uitdaging. Jesse C. geeft deze week de uitdaging om het vol krijgen van een reusachtige vrachtauto vol met hulpgoederen voor Dorcas. Die vrachtauto die zit je vlakbij. Regina, vertel eens hoe de uitdaging. Ja, dankjewel Petra. Ik sta hier met Peter Goudkamp, directeur van Dorcas. Peter, hartelijk welkom. Kun je ons vertellen, wat is Dorcas? Ja, Dorcas is een goed doel. We bestaan al ruim 30 jaar en we proberen de allerarmsten te helpen in Oost-Europa en in Afrika. En nu gaan wij deze week een truck vol met allemaal hulpgoederen inzamelen voor jullie. Hè? We zijn op zoek naar kleding, maar ook tandenborstels, schooltasjes. Wat gaan jullie met die goederen doen? Nou, die worden allemaal verzameld en dan gaan we op lijsten kijken. Want alle projecten van de landen, van de kantoren waar wij zitten in die landen, die geven aan wat ze nodig hebben. Dat kan kleding zijn, dat kan sanitaire kunnen spullen zijn. En die geven aan wat ze nodig hebben, waar kijken wij naar en dan wordt dat gedistribueerd. Heb je dan spullen over, dan zetten we dat bij ons op intranet. Kunnen ze nog een keer gaan kijken en dan kunnen ze aangeven, hey, er zijn extra matrassen bijvoorbeeld, die hebben we nodig voor het kinderhuis. Laten we die dan maar ook nog aanvragen. En zo wordt alles netjes verdeeld. En ik kan me voorstellen dat je wel eens even op werkbezoek bent in het buitenland. En daar kom je vast wel allemaal voorbeelden tegen. Kun je ons een praktijkvoorbeeld geven, zodat wij wat meer weten waar het over gaat? Ja, het is, als je op reis gaat, is het nooit echt heel erg, moet je zeggen, je ziet heel veel. Maar je wordt er niet altijd even vrolijk van. Dus af en toe heb je van momenten dat je weer helemaal blij terugkomt. Het was met Elena. Ik ben in Oezhgorod geweest, dat ligt in Oekraïne. En er was een dame, die was 87 jaar. En die was helemaal blij. 20 jaar geleden viel de Sovjet-Unie uit elkaar. Helemaal niks meer had ze, geen pensioen, geen zekerheid. En toen opeens werd er voor haar gezorgd. De kerk daar was actief voor haar, die kreeg van ons spullen. En nu gaat ze vrolijk door het huis, omdat ze weet dat er mensen aan haar denken. Mensen zoals hier. Nou, dat is echt hartverwarmend. Dus dat geeft ons ook weer de input dat we weten, wij moeten spullen hier brengen, wij moeten spullen inzamelen voor Dorcas. Mensen thuis, breng het allemaal hier naar Oosterzee live in de uitzending. Iedere dag zamelen wij spullen in, kleding, tandenborstels, zeep, shampoo. Alles kan gebruikt worden. En Joet hebben wat bijzonders. We hebben survival talent, Kerstwind. En we zullen nou ook een stukje van hem. Kerstwind die doet... Ja, de apenhang. Hij is 3 keer Nederlands kampioen geweest. 4 keer tweede worden. Hij heeft 2 keer met een koppelding gewonnen. Ja, fantastisch. Ik ben zo gerust op hem. De apenhang. En nou komt hij hier naar beneden. Ik hoop dat hij haast nog asem heeft om wat te vertellen. Hoi Kerst. Nou, hoe komt het deze sport, jongen? Ja, dat weer eigenlijk per toeval. Ze vreemd van, nou, ik doe voorheen judo. Zijn we kerstjongen, was er een keer mayo. Ik zei, nou, dat ligt het me wel wat, dus dat wandelen. Maar ja, toen raak ik wel een beetje verslaafd aan deze sport. Dat vies het mooi, hè? Dat is juist er aan nou. Helemaal goed. En dit is nou een heel lied stukje, maar wat doet het normaal? Hoe lang duurt het en wat voor ding doet het dan? Nou ja, we hebben wedstrijden, hoe het hele jaar natuurlijk. En voor jeugd hebben we korte afstand, wat langere afstand. En ik doe zelf de langere afstand en dan rennen we toch 12,5 uur. 12 uur, maar dan moest ik iets en drinken onderwijs. Hoe gaat dat? Nou, meestal heb ik een fietser mee. Die voorziet mij van energiegel. Zodat we het na een uur heeft al wel echt wat nodig. Dus dan krijgen we wat mooi. Nou, helemaal leuk. En daar wist ik Ben volgens mij, hè? Ja, ik ben en die heeft nou... Ouder dan 2 weken geleden had hij voor het eerst een keer meedoen. Ja, ze zijn nog net zo oud, dus ja, dan... Hoe oud ben ze? Nou, ze zijn tussen de 2 en de 4 jaar. Draai je toch? Nou, dan wist ik al wat het warm was. En is dit niet sport, dus dit? Of heeft ik nog werk? Of hoe, Ja, nee, ik werk hier direct bij, maar ja, je moet het een beetje combineren, maar het valt net altijd mooi. Helemaal goed. Nou, en een keer we daar je zien binnenkort, dus meestal dat nou eens proberen willen. Hoe kan dat?
Ja, dat kennen we wel, maar we zijn al aan het eind van het seizoen. Dus we zitten nu volgende week, 2 weken ben we in Harreveld. En normaal ben we weer in de Kniepen, hebben we een wedstrijd. En in Vollenhoven en in Koorstertille en in Houwert. Is dit een zomersport? Want je begint door de blubs en door het wetter en alle zulke dingen. Dus dat lijkt het mij wel wat voor het waar hier, of misschien het najaar en in de zomer. Klopt dat? Nou, dat is net helemaal weer. Want 's winters hebben wij toch wel echt een parcours, dat geven we door het wetter heen. Maar dan hel je ze meestal, als er ijs lijkt, hel je ze het ijs maar een kraan eruit. Zodat we alsnog door het wetter kennen. Maar via het net, het wetter is wel heel erg koud daar. En is er gewoon dan deze kleren aan? Ja, meestal hebben we gewoon hetzelfde tenue aan. 's winters dan met korte mouwen of helemaal net. Maar dan 's winters nog wat vaseline erop op verschillende plakken. Dat we er toch wat minder les van de kelt hebben. Helemaal goed. Nou hebben we hier ik nog hout lezen, want dat is weet ik nog een van de onderdelen wat erbij is. Was een stukje van uw kappen? Ja, dat ken we wel. Ik kan er ook wel wat over vertellen. Dus, meestal dan krijgen we een stampje. De stampje mag je oppakken en dan een kilometer of 400 meter moeten we met draven. En dan moet je 2 stikken hakken en dan mag je inleveren. Ja, dan gaan we naar de volgende oefening. Nou, en wat heb ik je nou nog vergeten te vragen voor als het losgiest? Nou, volgens mij best wel aardig op een hichte zo. Dankjewel. Hey, een stukje hout kappen. Dankjewel, Kerst. Nou, de Spaanders vliegen je zo hollen. We zijn hier bij het Schotse dribbelen en ik heb het eerste team al naast me staan. Waar ben je hem? Ik ben Joute. Hoi Joute. En wie ben jou? En ik ben Klaas. En voor welke vereniging doe je mij? Wij doen namens de biljetvereniging Pomerans uit Jesterzee mooi. Hartstikke leuk. Heb je hem dus zin in? Wij hebben er een gericht vol zin in, ja. We hebben. Rimmen naar de Schotse sta. Dan zit ik klaar voor de start. En dan gaan ze. Ik zal je ondertussen de spelregels even kort uitlezen. Ze hebben 1 minuut de tijd om zo volle mogelijk Schotjes erin. Ze moeten samen op een Schotje komen, dan mij ze verder. En uiteindelijk kan degene met de meeste Schotjes een taart winnen. Oh, daar liggen ze al in het wetter. Kom op Klaas, klimmen weer op. Geef voor die taart. Ja, ze helpen elkaar een beetje, dat werkt misschien wel wat beter. En we naar de volgende taart. Het is vrij lastig, want ze zijn hartstikke glatte Schotjes en het waait nog harder als juster volgens mij. En de tijd is om. Dan heb ik hier het volgende team bij me staan. Kan je hem zelf voorstellen? Ik ben Tere Borts. Hoi Tere, en waar bist je? Alfred Bouwmans. Oké, en ik zag dat je wat bij hem hebben. Ja, we hebben namens de voetbalvereniging EBC, we hebben van Ian meegebracht een handdoek met het embleem van EBC erop. We hebben een heel soort, die kennen haast niet in de auto. Dan daar hopen we een soort mensen een blier te meiden, dus hierbij alsjeblieft. Nou, daar ben wij hartstikke blij mee. Je mij naar de Schotse star in, hè? Dan zijn ze klaar voor de start. En dan gaan ze. Ja, dit gaat toch wel een eindje beter. Ze hebben schotnaam, misschien helpt dat ik. En we naar de volgende. Aan het einde van de week wordt bekendmaken welk team de meeste Schotjes heeft eraan. Oh, jammer. Gauw er weer opklimmen. Misschien kan je hem nog een peer rennen. Tere probeert er ik op te komen. En de tijd is om. Bedankt teams voor je deelname. Dat dorphuis, dat maakt het wat los. We hebben al een heel soort mensen die het spullen brengen. Maar de truck is nog iets net vol, dus kom het brengen. Elke dag van 2 tot 5 in de najahaven van Jesterzee. Maar het is vanzelfs 13 juni, dus dat is EK. En voetbal, dat leeft nog al in Jesterzee. Man.
Nou zit je hier onder een enorme bulte met jassen. Hoe kan dat? Ik heb contact gezocht met US Heerenveen voor dat US Heerenveen wordt waardevol voor de stichting Dorcas. En ik mag deze 15 jassen aanbieden namens S Heerenveen. Fantastisch. Fantastisch. Maar nou net om net sneuterd van. Maar in Afrika hebben ze misschien net zo vol aan zijn jas. En in Oost-Europa kun je Heerenveen net. Dus hoe doen we dit? En daarom dacht ik dat het leuk weer dat de 15 heegste boden van deze jassen mij bieden op een adres, dat wordt nog eventjes bekendmaken. Maar ze een bodwaan en dan de 15 heegsten die gaan naar de jassen kijken. Dus, en dat kunnen we vanzelfs vinden op www.occ.com. Ik ga even naar die partner. Je hebt er prachtig uit, echt je auto. Hoe zit je hem sneur eruit? Dat is een heel verhaal, Peter. Als we net hoeven te werken, dan we zijn alle drie vrienden in skiers bij EBC. Bij de jeugd vooral, incidenteel de senioren en de dames eens een keer. Daarna maar we middags het eerste van luchtig commentaar voorzien. Daarna de kantine in. Van 4 tot 6, daar hebben we uitskopt. Dan is stel in huis, eten, verklaaien, de helm natuurlijk op. En dan gaan we richting het Friese Haagje. 6 uur te snel in de hoek. Ja, want je bent als 15 hier een seizoenkaart volgens mij. Wat wordt de stand, jong? Het Nederlands elftal bedoeld. Ik maak het realistisch wezen. Ik denk hier niet in. En is het sappen toch dat we oranje en goudvis even raadpleegt? Nee, daar komt geen goudvis of cavia of wat ik me nog te pas. Ik denk dat het hier niet wordt. Eten je miljoen en oranje? Oranje vla en ik neem er een braadwoest bij dingen. Die fret ik met alles en al wat op. Van u zo geslaagd, denk ik. Nou, ben je hem altijd verkleid als oranje speelt? Ja, het oranje speelt over de gekste dingen nog. Ja, wat dat betreft ben we dus natuurlijk ik oranje gek. Voetbalgek is ik oranje gek. En Heerenveen gek natuurlijk. Nou, helemaal fantastisch. En een heel soort succes. Ik hoop dat deze prachtige jassen wat opsmieten. Ja, breng ze even goed in beeld. Fantastisch, Klaas. Nou, hey, goedemorgen. Goedemorgen. Kom hier gezellig even langs. Wat wil je hem hebben? We hebben schriften. 4 schriften nodig voor de tas. Ja, de tas van Dorcas, hè? Ja. Ja, hartstikke mooi. En een liniaal. Oké. Voor allebei. En een sleutelhanger voor ons allebei. Nou, dan hebben we vast wel wat moois uitzichtje. Komt wel goed. Kom jongens, we gaan even wat spul voor in de rugtasjes halen. Kom maar, dan gaan we naar de winkel. Zo, hier hebben we het. Kijk de vriend, man. Zo. Hallo, we moeten dat doen. Ja. Dat heb je al hier in de tas. Nee, ik ken er erbij. Dat snap ik Ja, niet. we hebben het nog even de klapblad. Dit is wel omheen. En het is aan hier. Oh, goed. En dan moeten we nog tandpasta hebben. Toch? Alsjeblieft, Jente. Vol succes in mij. Bedankt. Hoi. Hey, hoi. Kom op, jongens. En wat een prachtig gezicht wie dat. Al die ben, al die reagzakjes, dat betekent dat al die ben weer een skallen kennen. En waar ben je hem nou? Kom maar jongens, let maar eens even zien hoeveel tassen je vult hebben. Het is werkelijk geweldig. Zet ze hier al in model. Zet ze hier al in maar voor uw stel. Het ben er meer dan 150. Dat is een applaus waard. Alle band van JSTC hebben dapper meewerkt. Het is fantastisch. We worden helemaal oorspeeld door jeugdig JSTC, Regina. Het is fantastisch. Ja, ik zal eens even vragen. Wat zit er in je rugzakje? Een liniaal
En Gummetje en schriften. En wat zit er bij jou in? 5 schriften en nog een kladblok en 2 balpennen. Zet Is het toch maar die allemaal maar mem op. naar de winkel West? Ja, maar wie heid? Maar die heid. En hij zit helemaal vol? Ja, helemaal vol. Het is toch fantastisch, jongens. Geweldig, wat een band hebben wij hier. Ik wist niet dat het een volle band Regina. Het is werkelijk onvoorstelbaar. En denken jullie nou van, god, dat wil ik wil mijn steentje echt bijdragen. Kom naar JSTC, we doen het nog 2 dagen hierna. Er is nog ruimte en tijd nog. En als de trailer vol is, dan hebben we gewoon een nieuwe trailer. En als je op een camping staat in Frankrijk, voor je camper dit sjuggen en je denkt het is hier meer waar, kom dan echt naar JSTC. Met gevulde tassen, want we doen het al hier van Darkas deze week. Welkom bij Dag het van in het Warp, een programma waarbij we 5 dagen live televisie maken uit JSTC. Het is Joert bij de 4e dag. Het programma. Elke dag hebben we muziek van eigen bodem, Joert ik. Het verenigingsleven van JSTC strijdt weer om het aard en zelfs uw Dorcas actie. Het is geweldig wat je gebeurt. Ze kwam een man bij mij, die bracht 20 euro. En wat gebeurt er? Een grote trekker met spullen wordt je gebracht. Het is ongelooflijk. Maar die enorme truck zit hier nog net vol. JSTC is leeg. Dus het komt een open om meisken. Kom naar JSTC en breng u het spul. En maar dit spannende muziekje gaan we even terug met Sibylle. We hebben iets betekenen. Sibylle, welkom. Ja, dankjewel. Wat is de oplossing? De oplossing is net dat het een soort is wat de guide ons ziet om daarna te jaren dat het belsje rinkelde van de guide is ontsnapt. Daar heeft er niks mee te maken zien. Dat rinkeltje denk ik is alleen nog maar voor de show. Dat is het net. Maar wat is het wel? Een poortbekappersmes. Het wordt gebruikt voor de hoeven van de hinders om die eruit te snijden. En dan slaan ze met de hand hierop en dan wordt de hoeven van de hinder worden bekapt. En wat betekent dat beltje? Dat is dus alleen nog maar voor de leuke giet. Oké. Waar had de worst woon? Dirk Bosma uit Drachten, die heeft het woon. Wij zorgen dat hij bij jou komt. Heb ik nog een oorvoorwerp? Dat is wat grutter. Het is een heel goed geval. Misschien is het wel om nuten uit de been te plukken of zo. Of de nuten te kreken. Ligt het ook wel een beetje op. Maar ja, dat is net verzeild, hè. Wij weten net wat Jim weet, maar vertel het dus als je de oplossing weet. Meld het dus via de web. Ja, mail dat naar uw website. Sis, Miek. Wat had nou weer te Emil gedaan? Ken ik even 20 eurotjes van de Line? Line? Ja, Line. Ik wie van de morgen bij de Fortisbank, maar dat slag er net meer. Maar zit ze dan alleen nog maar bij de Fortis? Nee, ik ben al jaren bij de Frieslandbank, maar die geldautomaten binnen in Line haal ik pleiten. Leven, maar die binnen net meer. Want de Frieslandbank is nou Rabobank. Dat wil ik alle keer net weten. Ik vreeg je alleen of ik 20 euro lenen kan. Net meer en net minder, nou? Ik vind het wel een krut risico, Daan. Maar daar vertrouwt me toch wel? Ik betaal je die wel weer om, ja? Vertrouwen, ja, wist wel. Maar we zitten in een crisis, Daan. Dat valt wel een slag, Tamiek. We zitten hier en dan net in een crisis. Dit is wanneer we in een crisis zitten? Wanneer je van je beste vriendinnen net eens meer 2 tientjes lenen kan. Dan zitten we in een crisis. Maar Safir is het toch nog net, Womiek? Ik ben bang van wol, Daan. Wist wat? Ik vreeg het wel aan een echte vriendinnen. Dan zitten we nou in een crisis. Erwin van der Linden van Dorcas, hartelijk welkom. Ja, dankjewel Regina. Wat is jouw eerste reactie? Nou, de eerste. Ik heb al zo vaak gereageerd. Ik vind het fantastisch. Ik heb enorm genoten afgelopen week van wat jullie gedaan hebben. Heel veel verschillende hulpgoederen. De truck is vol. Echt helemaal vol. Ik vind het fantastisch. En jullie gaan ervoor zorgen dat deze truck die komt op de juiste plaats terecht. De goederen komen op de juiste plaats terecht. Ja, de truck gaat naar ons hoofdkantoor in Noordijk. Daar houden we hem helemaal leeg. Dan gaan we alles sorteren. En dan gaat alles op transport naar de allerarmsten, naar de mensen die het echt nodig hebben. Voor wie jullie het uiteindelijk gedaan hebben ook. Oké, en dan hebben we nu ook nog de ballonvaart voor de Dorcas-truck. Johan,
Kun je me helpen? Jazeker. Alle mensen die iets hebben ingeleverd, Henk Kleen of God of wat dan ook, die kunnen een kaartje invullen. En die kunnen een ballonvaart winnen. En we zullen nu live in de uitsturing vertellen waar de ballonvaarten won. En wie gaat dat doen, Regina? Jij. En waar hebben we hier? Nou, u kan wel even graaien. Ja. Jazeker. Ja, niet kijken. Nee, niet kijken. Prima, nou, zo is wel goed, zo is wel goed. Pak die maar. Ja hoor, ja. De winnaar van de ballonvaart is G. Hettinga Witteveen uit Stiens. Dus helemaal uit het noorden weer. Dat is toch, wat een bereik had dit programma. Dat is toch fantastisch? Applaus, hartstikke mooi. En dan hebben we nog een extra prijs. Dat is een dinercheck van €50. Dus die mag je er ook nog uitvissen. Nee, niet kijken, eerlijk doen. Oké. Hartelijk dank. En die gaat naar mevrouw of meneer SP Winia op de Orion te Lemmer. Dus wij zorgen ervoor dat de dinercheck daar van restaurant De Brekken komt. En wij proosten op dit grote succes. We jouwen alvast eventjes Jan het zijn. Doch de klep maar dicht. Ze kunnen rieden. Hij is vol. 50 kuub hulpgoederen. Het is werkelijk fantastisch. We rijden er net door uitpraat. Maar wat hebben we er zelf ook van genoten, nog net? Het wordt toch fantastisch om dit programma te mij zien. Ik wil ook alle Amelanders nog even speciaal bedanken die hij zo mooi leeft. Op een veerboot hun ze de soms nog hoor. Wij zorgen net naar het EK. Wij zorgen naar Peter en Regina. Wij proosten op Jester C en op Dorcas. En dat uitsluiting van een prachtige weekend. Proost. Het is fantastisch. Okay. En meesken, als je hem denkt dat Jester C, dat is zo mooi. Kom bij Uusdel. Beziek Jester C, want daarvoor hebben we dien. Doch het voor die dwarp, doch het ook voor Noor. 29 juni, Spiekerbroek Hingjen, Jester C. En als je nog donateur willen van Dorcas, dan kan dat ik websites binnen te hoer. En doch dat, want het is een fantastische organisatie. Wij hebben het prachtig gevonden om dit voor hun te doen. Bedankt. Ontjen.